Hartse 4-2-5. Komt binnen. Sportelite Triple A. Dat is de kampioen op de hengstekeuring in 2008. Hartse zoon van Jasper 366. Uit de modelpreventenprestatie Mary van Rieke 321. Komt uit stam 115. Het najaar van 2005 goedgekeurd. Beschikbaar bij hengsthouderij Bosma, Kollemerzwaag. Ja, ik een monument in de fokkerij en zeker ik in sportief opzicht. Heeft een geweldige carrière maken in de sport.